Wij doen de prijsvergelijker samen met de Tienda per Consumidor. En de prijsvergelijker bevat een mandje van 60 producten en we vergelijken 15 supermarkten. Het totaal van die 60 producten levert een index op. Welke supermarkt is voor het totale mandje het goedkoopst? Nou zijn er mensen die denken dat alle 60 producten in die supermarkt het goedkoopst zijn. Maar het geldt alleen voor het totaal. En het kan zijn dat individuele producten bij een andere supermarkt goedkoper zijn. Wij publiceren de index, dus het totaal. En op onze website kunnen de mensen de individuele prijzen zien. Dus het idee is, als je echt het goedkoopste uit wil zijn en je hebt niet alle 60 producten nodig, maak een boodschappenlijstje van producten die je nodig hebt en kijk op de website welke supermarkt voor jou het voordeligst is. Dus dat hoeft niet per se de supermarkt te zijn die voor het totale mandje het goedkoopst is. Nou, je hebt bijvoorbeeld oploskoffie. Het kan zijn dat de oploskoffie in de goedkoopste supermarkt voor het totale pakket bij een andere supermarkt goedkoper is. En dat het bijvoorbeeld bij de goedkoopste supermarkt $25 per kilo is, want we rekenen alles om in standaard hoeveelheden. En dat het bij een andere supermarkt $22 is. Dus als je alleen maar oploskoffie nodig hebt, dan kun je dan beter naar die goedkopere supermarkt. En wat wij ook denken, van een heleboel mensen willen graag in hun eigen buurt winkelen. En dus hebben wij in ons persbericht van deze week een voorbeeld gegeven van 3 supermarkten waarin we 13 producten op een boodschappenlijstje hebben gezet. En daar bleek dat de supermarkt die goedkoper is, de goedkoopste van de 3 voor het totaalpakket, de duurste is voor het pakketje van 13 producten die wij hebben gekozen. En die hebben we natuurlijk niet voor niks gekozen, dat is echt een voorbeeld. En het kan zijn dat als je 13 andere producten hebt, dat weer die goedkoopste supermarkt wel de goedkoopste is. En wij hebben vergeleken de Fruteria Union, Caribe Nobo en Van der Tweel. Nou, en voor die 13 producten die we hebben gekozen, was de Fruteria Union de goedkoopste. Terwijl Caribe Nobo voor het totaalpakket de goedkoopste is.